Het beste dat fokkers te bieden houden aan Frieske Hiensen wordt voorbracht in de ring. 58 verschillende driehoed van de Karmasters die besluiten dat een jonge Hienst het in hem had kampioen te worden. Spannend voor de eigenaars. Ja, hij moet door, want anders dan komt hij niet meer terug. Dan is het doek gevallen voor hem. Dus de jury heeft het in de hand. En dat kost geld. Ja, zoiets dat kost sowieso als eigenaar 600, 700 euro in de maand ben je sowieso kwijt. Het jubilerende stamboek verwacht het door 3 dagen zo'n 24.000 bezoekers in het WTC. Hotels in en om jou aan topbezetting en de meesten maar een nee-verkeerpje. Gewoon kamers gaan voort voor zo'n 100 euro de nacht. Deze vooral uit Denemarken hebben een alternatief. Camping place near Leeuwarden. It's cheaper. De bezoekers komen weer uit de hele wereld, al ontbreken er wel een paar vaste gasten. Dan krijgen we wel een heel groot bericht uit Amerika. Ja, er is een heel soort sneeuwval. En ja, ze kunnen hier net komen, de vlucht ben annuleerd. Het is wel heel erg spietig. Dus, maar ja, je zendt het live uit nu, dus dat scheelt ik weer. Een Amerikaan die het wel komt is schrower Dan Brown. En prinses Beatrix die is nu een eregast. Een oorhichtepunt met Joen de eerste uitviering van het theaterspektakel Vaderpaard worden. Deze oude koets, die een roltje speelt in het stik, gaat nog een rondje door de stad vanmiddag om het volk er voorop te warmen. Want er binnen nog een paar kaarten. De organisatie zei alles onder controle te hebben. Al gaan er bij de repetities wel een paar keer hinders op de rin. Ja, maar dat zal vast nog wel eens weer even gebeuren. Het binnen blauwe hinders. Dus ik hoop net dat Joen in de Vaderpaardshow hier op een ring gaat. Maar tijdens de hengstenkeuring zal ik wel eens even in wat losspat of even tonen dat er echt hengst is. En dan waarom naar de keuring. Wordt Hienst Jelle ek een echt nien? En de staat mist ook kracht en spronggebruik. Wordt niet doorverwezen. Teleurstelling? Ja, dat is het altijd wel, ja. Ik vond hem in de beentechniek juist heel erg van de grond. Maar goed, ja. Jury beslist. De jury beslist. En dat is ook goed.